pensión. No Mexicanos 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 pensión. Silencio. Hebben wij hier een brief voor de minister-president Mark Rutte. En we willen u deze brief aanbieden zodat u zorg draagt dat deze brief bij de minister-president komt. Met deze petitie hebben we ook de resolutie van 17 maart. We hebben ook de brief van de vakbonden die in de sector over de Caribisch Nederland zijn. En de raadbesluit die de eilandsraad heeft genomen op 14 maart geleden. En wij willen zo spoedig mogelijk dat uiterlijk 31 maart willen we een standpunt van de minister-president krijgen wat gaat gebeuren met de pensioen. Als het niet zo is, dan met onze leden, dan kunnen we weer meerdere stappen gaan doen. Ja, dat is goed. Heldere boodschap, dank u wel. Ik heb een paar kleine woordjes, ik ga het toch maar eventjes hardop doen. Hè? Ja. Bon dia, dame y caballero. Masha danki pa bosso presencia aquí. Mita comprender bosso nota aquí pa placer, pero pa sobre bosso ta preocupar pa bosso pensión. Mi no porquita bosso preocupación na el momento aquí. Pero mi lo manda bosso petición mesora Den Haag. Kuesaki bosso problemen not ta solucionar, pero tem toda atención de Den Haag. PCN também su mes responsabilidad de nesaki. E está começando com Den Haag. Junto nos mestre trabalhar riba uma solução. Mi alaga grava bosso visitar e mi lo manda junto com bosso petição para o Ministério de Assuntos do Interior para doen bosso petição mais força. Mais danki e passe bom dia. En ik zal zorgen. En vanzelfsprekend zal ik zorgen dat de brief bij de minister-president komt. Ik zal hem in eerste instantie aanbieden aan de minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijkrelaties, want dat is de minister die namens het kabinet onderhandelt en nadenkt over een mogelijke oplossing voor de pensioenproblemen. Dat doen ze samen overigens met de PCN. Dus ik hoop dat die brief en uw bezoek hier nog eens een keer benadrukt. Want laat ik ook vanuit mijn positie als Rijksvertegenwoordiger nog iets zeggen. Ik snap heel goed uw zorgen. En het is niet niks wat er gebeurt. Alleen ik heb natuurlijk zelf niet de oplossing in zak. En u snapt dat dat ook gewoon echt overleg vraagt met elkaar. Maar dat u zich bezorgd maakt over de gevolgen van kortingen voor de pensioen, daar hoeft u mij niet van te overtuigen. Dat snap ik heel goed. Dus ik zal de brief met veel nadruk bij de minister onder de aandacht brengen. Ik heb u ook laten filmen een klein beetje, zodat ik ook kan laten zien dat we hier echt praten over zorgen van onze mensen hier op de eilanden. Dat het echt belangrijk is dat er ook in Den Haag voldoende aandacht aan wordt besteed. Ja? Masje, dank u nogmaals. Ja. Zal ik hem aannemen? Dan is het misschien wel goed. ¿Qué mensaje da? No Mexicanos pensión. No Mexicanos pensión. No Mexicanos pensión. Dank u wel.